is Marga Vermu en ik ben burgemeester van de gemeente Sluis. En elke aflevering zal ik één vraag die gesteld is door een inwoner, of soms een groepje inwoners, beantwoorden. Meneer, u heeft vast een vraag voor onze burgemeester. Nou, ik moet er natuurlijk altijd wel even over nadenken. Maar wat ik wel eens tegenkom in een andere gemeente, vond ik op zich heel goed om te zien was... Ik heb zo samen met mijn vrouw wel eens in een restaurant gezeten in Middelburg. En we stappen daar binnen en daar staat in, houdt u rekening met de mensen met een beperking. We kwamen daar binnen, mensen met een beperking, wat vertraging in het aanbod van bestellingen en dergelijke. En er liepen wat begeleiders rond. En ja, vanuit mij vaak heb ik ook wel eens te maken met mensen met een beperking. En proberen wel de hulp te bieden die niet altijd door mij geboden kan worden, maar wel door andere mensen. En ik denk van, dat zou op zich in onze gemeente helemaal niet meer staan. Een restaurant waar mensen met een beperking zeg maar, zich in ieder geval prettig kunnen voelen, een stukje arbeid hebben. Desnoods met een of andere subsidie. En dat heb ik tegen mijn vrouw gezegd. Ik zei, dat zou op zich wel een hele mooie situatie zijn als je zoiets kan creëren, mits er natuurlijk aan de voorwaarden kan voldaan worden. Hè. Fantastisch. Ik vind het een supergoed idee. Wat een mooie vraag. Ja, heel toevallig. Het is heel toevallig. Vanmorgen hebben we het er toevallig nog even over gehad op de werkvloer. En het is iets wat bij mij ook altijd speelt. Maar ook bijvoorbeeld mensen die hulp nodig hebben in een tuin die niet kunnen. Dan zie je bijvoorbeeld in andere gemeentes dat ze een speciale afdeling voor hebben. Hier in onze gemeente hebben we bijvoorbeeld ook mensen die bijvoorbeeld helpen met knutselen van kapot apparaat. Ook voor mensen die iedereen terecht kan. Maar het zou ook mooi zijn dat je bijvoorbeeld mensen die hulp door medische omstandigheden niet kunnen hebben, dat je dat bijvoorbeeld een soort vrijwillig klusbedrijf hebt. En van mij hebben ze die in andere gemeentes ook wel. Of als ze het bij ons in de gemeente hebben, dan ben ik er misschien nog net niet van op de hoogte. Dat kan ook nog. Wat een leuke vraag. Natuurlijk staan wij open voor dit soort sociale initiatieven. Want dit zijn echt initiatieven die ook passen, bijvoorbeeld bij een Oranjefonds. Oranjefonds kan ondernemers die dit soort initiatieven hebben, sociale initiatieven waar mensen elkaar ontmoeten, stimuleren en ondersteunen. En toevallig was ik onlangs in gesprek met onze koningin Maxima. Zij kwam op bezoek in Goes en in Middelburg. En ik mocht haar in Middelburg een half uurtje spreken, onder andere over dit soort onderwerpen. Hoe kan het Oranjefonds, waar onze koningin beschermvrouw van is, sociaal-maatschappelijke initiatieven ondersteunen? Dus dat is in ieder geval al een concrete tip om iemand die dit soort initiatieven heeft of met het idee rondloopt om een dergelijk initiatief te starten, om eens aan te kloppen bij het Oranjefonds. Maar u kunt ook aankloppen bij ons ondernemersloket. We hebben namelijk 2 bedrijven contactfunctionarissen. Een hele mond vol. Dat zijn Gerben en Sandy. En zij zijn het eerste aanspreekpunt bij onze gemeente voor alle ondernemers in onze gemeente, maar ook voor ondernemers die iets willen starten in onze gemeente. Dus iemand die een idee heeft, kan ook zeker bij hun terecht. Bijvoorbeeld vragen over een goede locatie, welke vergunningen heb je allemaal nodig. Nou, kun je eventueel aanspraak maken op een subsidie. Je kunt ze allemaal stellen bij ons ondernemersloket. En wie weet zien wij binnenkort iemand op het gemeentehuis met dit idee. Dat zou erg mooi zijn. Daarnaast organiseert het ondernemersloket op 22 februari een ondernemerscafé. En dat vindt plaats in ons gemeentehuis in Oostburg. Het start om 7 uur en ondernemers of startende ondernemers zijn van harte welkom. U kunt zich aanmelden als u daar gebruik van wilt maken van het ondernemerscafé door te mailen naar ondernemen@gemeentesluis.nl. Misschien zie ik u dan. Heeft u misschien ook een vraag voor de burgemeester van Sluis? Maak dan thuis even een filmpje met je vraag en stuur die dan op naar joel@rtvscheldemond.nl.